Vraag spelen we op parcours waarin we telkens moeten switchen van Formule 1 auto tot lopen. En zitten we elkaar weer de hele tijd te trollen. Let's go, boys! Lekker Formule 1 race. Satina staat niet op te letten. Wow, ja, ik hoorde hem. Maak er nou gebruik van dat wij eerste zijn samen. Oh, dit gaat zo fout. Maak er nou gebruik van. Waarvan? Ja, van dat wij samen eerste staan. Oh, nee. Oh, we moeten gaan rennen, jongens. Oh, ben ik blij dat GTA niet aanstaat, jongens, nu. Anders had ik jullie in jullie bibs geschoten met een pistool. Bij elkaar slaan is ook leuk. Ja, ik heb Satino in gehaald. Maar we kunnen elkaar niet slaan nu, toch? Nee. Nope. Maar we kunnen elkaar wel aanraken. Hoe heb jij Satino nou ingehaald tijdens klimmen? Ja, dat kan je. Ik sprong. Ah. Oh, redden, jongens. Hoppa. Redden. Check. Hoe lang moeten we gaan rennen? Ik hoop niet te lang. Nee. Het is niet alleen een remparcours. Oh nee. Hey, wat een spannende race. Het is nek aan nek. Het is nek aan nek. Wow. Oh. Is dit de Stairway to Heaven of zo? Nee, dit is Only Up. Het lijkt een beetje op Only Up. Oh, Santino, ik ga je inhalen. Jawel. Jawel. Maar je moet niet springen, dan ga je juist slomer volgens mij. Of wel? Niet? Dat denk ik het wel. Niet. Nou, Tormen is sowieso snel, want die is weer aan het zweten. Ja, oh nee, springen is wel sneller. Zie je? Huh. Oh. Wee! Hallo! Ga jij nou krijgen we weer een naar auto? Beneden. Wee! Oh! Satino, bye bye! Kijk nou uit. Ik ga met de auto met van de auto. Bol. Als je dit slim doet, kan je nog best wel snel een kickstart krijgen. Ja, dat ging bij mij niet zo lekker. Haha! Oh. Hey, waar is mijn boost? Normaal is je altijd schattig een boost. Wow! Oh nee! Ik glijd weg! Namen jullie de bocht ook te scherp? Ik zag daar even een vangrail. Ik nam de bocht echt veel te scherp. Ja, ik ook. Nou jongens, eens even kijken wie deze race gaat winnen. De verliezer die... ik ga veel te hoog! De verliezer krijgt, moet 5 euro betalen aan mij. En de winnaar moet ook 5 euro betalen aan mij. Iedereen die deze race meedoet, dat kost je 5 euro. Oh ja. Nou, dat vind ik een goede deal. Oh, buitendoor. En dan binnendoor doorkruisen. Oh. Oh, Torben, ik kom je pakken. Ik geef twijfel of we gingen racen. Oh. Oh, nee, we gaan niet racen. Het is altijd een race, maar we gaan niet netjes racen. We gaan elkaar lekker trollenballen. Zoals altijd. Satino, ik kom je pakken. Oh, we mogen weer lopen, hoor. Oh, wow. Oké, springen. Oh ja, en ik val. Wow. Hoppa. Ik viel ook. Het is een soort van loopformule 1 parcours. Wat is dit? Het is een beetje van ditjes en datjes. Een beetje ditjes. En patatjes met mijn schatjes. Ja, is het patat of friet? Laat het even weten in de comments. Ik zeg patat. Ik zeg dus de laatste tijd frietje. Ja, ik... Frietje? Ik ben zo trots op friet. Jullie. Ja, frietje. Oh. Ja, maar dat is echt vreemd. Frietje klinkt echt hetzelfde als schatje. Mag ik een frietje? Een frietje klinkt zo Vlaams. Shout-out naar alle Belgen. Shout-out naar alle Belgen. Nee, want dan raak ik afgeleid. Oh. Ik kijk toch achter me. Wat ben jij lelijk van dichtbij. Nee, maar ik ben ver weg. Nee, ik ben even achter me aan het kijken. Ik ben alleen, weet ik niet of ik nu nog recht kan rennen. Hoe? Ik viel er bijna vooraf. Oh, we krijgen dadelijk weer iets anders. Ik viel er bijna vooraf. Ja, geen Formule 1 auto? Weet niet, er komt dadelijk weer zo'n mooie checkpoint. Bro, kijk dat parcours wat we nog moeten doen. Ja joh, ja, komt helemaal goed, Santino. Volgens mij zie ik walrijdswisjes. Oh, meen je niet. Nee. Oh, waar zie je? Auto. Nee, ik zie geen walrijdswisjes. Volgens mij zie ik gewoon één hele grote, dikke walrijd. Oh. Hoe? Auto, waarom doet mijn pootje nou weer een koprol? Wow. Santino. Oh, ga je! Oh, ga ze! Hoe heb je nu? Oké, moet ik hier nou remmen of ik ga gewoon vol gas? Ja hoor, en ik val precies in die spleet! Ja hoor! En dan wat heb je nou weer gedaan, jongen? En wie heeft er weer geluk, Torben? Ik ga stuk. Oh, en nu niet mij beuken, Satino. Nee. Oké, dit ging mij net goed. Zo, smooth de bochtjes nemen. Hoppa. En dan gaan we hier omhoog. Kijk, dit is makkelijk. Oh, ik ga straks keihard gebeukt worden door Santino. Ik weet het 100 miljoen procent zeker. Oh, we moeten daarheen. Ja. Torben! Torben, nee! Oh mijn god. Torben, doe nou niet! Ja. Oh mijn god, ik heb het net. Wat is dat? Niet mij trollen. Niet mij trollenbollen, dat vind ik niet leuk. Hoe hoog moeten wij? We moeten heel hoog.
Door. Oh, dit gaat goed. Dit gaat helemaal goed. Torben. Moet echt hoog, hè? Ja, niet moet echt hoog. Niet mee trollen, want ik weet dat jij hier bent. Nee, ik kan niet trollen. Oh, jeetje. Hoeveel verdiepingen moeten we nog, jongens? Hallo. Hoeveel verdiepingen hallo, moeten we... Hallo, zit jij heel achter veel. Mij? Ja. Oh, laat me met rust, hè. Nou, Santino. Rustig aan, hè. Ga jij maar eerst. Oké, is goed. Of nee, toch niet. Nee! Hallo Torben. Die was ook zo stom. Oh nee! Iedereen ik haat jullie. Hoe doe je iedereen? Oh, ik ben een poppetje. Oh, behalve... Oh. Ben je er afgevallen, Torben? Ja, ik was er als eerste afgevallen. Ja, en ik ben er ook afgevallen. Dus Torben en ik mogen weer helemaal opnieuw beginnen. Ja, ik ging ook te hard bij die allerlaatste. Oh ja, maar daar schoot ik dus door, maar toen landde ik achter Jesse. Ja, ik viel naar beneden. Was dat de laatste? Ja! Ja! Oh, dat meen je niet. Maar ik denk, ik zeg niks, want anders dan gaan jullie natuurlijk gelijk weer verder. Ja. Hey, ik ben er vandoor, hoor, jongens. Oh ja, dit is de laatste. Ik vind het goed zo. Fijne dag verder. Ik zie jullie zo wel weer. Tot zo. Oké, de laatste is gehaald. Torben! Ik zit vast. Geef even een tikje, Torben. Torben, geef even een tikkie. Torben, geef even een tikkie. Ja, wacht even. Even een kleintje. Even een klein tikkie. Waar sta jij? Hierboven. Torben, geef even een tikkie, alsjeblieft. Ik smeek het je. Ik ga kijken wat jullie zijn. Torben, gun me. Nou, dit gaat zo kei... Nee! Nee! En ik moet alles opnieuw doen. Ik had eerst een checkpoint moeten halen. Ik ben zo dom. Torben, cheat hem! Torben, fijne cheater! Torben, dit is echt een vuile cheater! Wat dan? Ja, hij snijdt gewoon af! Jongen. Ja, maar is dat een cheater of is hij gewoon slim? Ja, dat nee, was gewoon slim. Nee, Torben is een cheater. Dit is niet slim. Okay. Torben is een cheater. Santino, wij gaan even samen kijken. Ja, ik ben nu aan het kijken hoe Jesse omhoog gaat als is. Ja joh, komt helemaal goed. Kijk, Torben sprong vanaf hier. Ik ga het ook doen. Of is het doe dom? Maar. Ja, nee, doe het. Nee, ik ga het niet doen. Doet je niet? Nee, jongens, gewoon veilig. Bro, ik laat mijn auto hier gewoon staan. Ik ga het gewoon veilig spelen. Zo. Ik ben daar echt keihard geoutplayed. Auw, en nu val ik ook nog eens op mijn neus. Oh, ik zag hem veranderen. Ik zag hem bij zo'n rookwolkje. Oh, jongens, kom maar aan. Dan krijg ik hier beneden weer een auto. Hier, zie je springen. Hey! Vol met mijn neus naar beneden. Hoppa. Kom maar aan, jongens. Kijk. Kom maar aan. Eens even kijken. Ik ga gewoon scherp een bocht naar links. Zo, Jesse. Oh. Wat doe jij? Geef me die checkpoint. Nee. Jesse. Ja, ik dacht ik ga er gewoon volledig voor, jongens. Maar dat lukte niet helemaal. Ik ben op jou aan het wachten in de hot tub. De hot tub? Ja, ik ben in de hot tub. Zit jij in de hot tub? Ja, ik zit hier in de hot tub. Hallo. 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 Oh, nu ga ik weer valt gelijk. Nu ga ik weer gepest worden natuurlijk. Zou die er overheen kunnen lopen? Ja! Gassen jongens! Ik sta tweede! Oh, moeten we hier doen? Oh! Torben! Laat me nou eens met de rust! Torben! Ja? Laat me nou eens met rust! Ja, sorry. Oké. Het is gewoon inconvenient dat jij er de hele tijd rijdt. Ik weet niet wat inconvenient betekent. Dus hou je mond. Laat me gewoon met rust. Oh. Het komt niet goed uit. Oké, sorry Knorrie. Torben zegt, sorry. Auw! Ik val op mijn neus. Waarom staat mijn auto de hele tijd hier? Ja, dat heb ik ook, ouwe. Bijna ook. De gasten voor mijn leven. Oh. Hoppa, ik dacht al, als ik ook hard genoeg ga, dan heb ik hem wel. Oké, en dan doe ik het wel Mad soepel. Things. En dan ligt Mad Santino things. Wegwezen. Joe, later. Doei, Santino. Absolute madlet. Woehoe. Oh, nee. Torben gaat me pakken. Oh! Heeft hij hem nou nog? Ja, ik heb hem. Ik heb hem. En wie staat er nu derde? Torben. Oh, deze heet heel smooth. Wat sta ik? Ik dacht dat ik het goed deed, maar ik deed blijkbaar niet heel Torben, goed. Oh, Torben, ga je hem zo afsnijden, ja? Ja, tuurlijk. Is hij hem weer aan het cheaten? Oh mijn god, ik ga de ver. Is Torben hem weer aan het cheaten, jongens? Nee, ik snij gewoon af. Ik ben nee, gewoon slim. Je bent aan het cheaten. Ah, ik val er weer af. Oh, nee. Ik heb gewoon de hele tijd pech met deze races, jongens. Dit is gewoon niet leuk. Ik heb de hele tijd pech. Echt de hele tijd. Oh, we gaan bolrijden hiermee? Ja, man.
Gaan we wollen. Stuur je naar beneden? Oh. En ik ga weer te hard. Ja, ik heb gewoon mijn periodes met races. Precies, ik kwam even niet uit mijn woorden. Ik ga even nadenken of ik dit sneller kan doen, maar... Ja, ik wou net zeggen, val je nou de hele tijd zo neer? Hebben jullie al een auto? Want ik ben aan het rennen. Nee, ik ben aan het rennen, Benne. Ik ben ook aan het rennen. Wat moet je hier doen dan? Ik ben ook aan het rennen, Benne. Oh nee, dit duurt echt lang. Yep. Joop, maar dan niet, duurt de race langer. Kan je niet over de zijkant rennen? Ja, dat probeerde ik ook al, maar geprobeerd, dat is risicovol. Is dat risicovol? Ja. Moet je er dan af kan donderen. Jongens, ik ben van Noord-Brabant. Ik heb een checkpoint! Ik ben er, jongens! Hallo, Jesse. Ik ben er. Wat moeten we doen, jongens? Wall-light. Oh, mijn god. Oh, maar walrijden is makkelijk. Ik ga deze in één keer halen. Is goed. Daar ben ik heel benieuwd naar. Wat moet je doen? Ja, neem me niet op deze manier! Zo, Santino. Ja, maar op deze manier kan ik hem toch niet in één keer halen als je dat gaat doen? Nee, klopt. N-O-O-B. Wat moet je doen? Rijden heel hoog uiteindelijk, want anders dan ga je eraf. Huh? Zo. Huh? Wat is? Huh? Je zit er maar alleen te trollen. Het is helemaal geen waarheid switch. Ja, nee, het is helemaal geen switch, bro. Dat kan je nooit met een F1-auto doen, hoor. Het lijkt op een waarheid switch. Oh, nu moet ik laag. Oh, nu moet ik weer omhoog. Laag. Ik zit nu op dat rode. Laag, laag, laag. Laag. Nee. Wat is dit voor laag. Rare wolrijd? Laag, laag, oh, laag. Oh, nu moet je een beetje omhoog. En ik glijd er weer vanaf. Torben. Ja, en Torben rijdt weer door. Oh. En Torben is stiekem weer zweet, hoor. En dan gaan we hier weer omhoog. Hé, hey, ik heb... Dan gaan we hier weer hem. Omhoog. Ja, ben je bij stoppies? Nee. En dan gaan we hier weer omhoog. Bij stoppies, ja. Oh, even kijken, dan gaan we hier weer omhoog. Ik ga hier gewoon vol de checkpoint in. Ik weet niet wat dat rode is, maar dat ga ik niet pakken. Ja, je hebt zo'n rode buis waar je in moest of zo, maar daar ben ik niet in gegaan. Heb jij wel? Hé, waarom ligt hier een pauw op de weg? Wie heeft die pauw op de weg gelaten dan? Wacht, staat Torben op derde? Ja. Heb jij hem niet, Torben? Ik ga finishen, dan ga ik echt keihard finishen. Yes, ga voor die DNF. Huh? Maar heeft Torben de walrijd niet? Nee, ik heb hem niet. Hoe dan? Hé, Matty! Matty, ik ga. Maar dit klopt niet, want ik sta derde. Maar ik heb wel de checkpoint al. Huh? Ik heb jullie geprijsd. Ja, jawel. Torben zit gewoon voor mij. Jeetje, man. Ja. Ik dacht deze man... Nou! Ja. Anders had ik een DNF voor Torben pakken. Torben en ik hebben een spetterspet. Jesse, via de rechterkant. Ga via de rechterkant. Via die muren. Buiten de muren. Er zit een mines daar. Ik wou net zeggen, Torben... Torben en ik hebben een spetten-spetten-spaten-wedstrijd. Ik wist het, ouwe. Ik dacht, ik hou mijn mond dicht. Torben en ik hebben een spetten-spetten-spaten-wedstrijd. En ik ga winnen. Torben, lekker achter me zwemmen. Joe. Dit was echt perfect. En dan kijk, dan gaan we hier het strand op. Rennen! Mijn poppetje die wil niet rennen. Rennen! Ik heb een engeltje controller. Yes! Doei, Torben! Derde! Hij haalt het nog.